deze aflevering ga ik een variant maken van quiche Lorraine, maar dan op een Aziatische wijze. Tevens is de bereiding ook nog vegetarisch. We hebben nodig verschillende ingrediënten: roerbakgroenten, kokos, glasnoedels en de bodem. Hiermee beginnen we. Het mooie is bij de Plus dat ze bepaalde producten al vooruit hebben. Dit is één daarvan. Het is al compleet op maat. En de vorm wordt even van tevoren ingevet, alvorens dat we de bodem erop gaan leggen. Wat we nodig hebben is een vorm, een flyvorm, zoals hier in Limburg, met een doorsnede van ± 23 centimeter. Als we de bodem hebben ontrold, trekken we hem een klein beetje groter, zodat het dadelijk zo meteen over de rand heen hangt. We laten het vetvrij papier op het deeg zitten, want we moeten het hierna even blind gaan bakken. Blind bakken is een techniek waar we ervoor zorgen dat de bodem, voordat we de vulling erin in de oven vast bakken, hiervoor zorgt ervoor met een beetje gewicht dat de bodem laag blijft. Dit kunnen we bereiken door wat splitterwten in de vorm te gieten. Dit gewicht zorgt ervoor dat de bodem laag blijft. De taart is nu zover dat hij in de oven kan die we voorverwarmen op 190 graden. Het product gaat er nu 15 minuten in. Tussendoor, nu dat het product in de oven staat, kunnen we aan het volgende beginnen. Het wellen van glasnoedels. Men denkt nog wel eens dat glasnoedels gekookt moeten worden. Het tegendeel is waar. Wellen wil niks anders zeggen dan dat je begint met kokend water, zoals hier. Men legt de glasnoedels al in en op dat moment zet men het vuur uit. Gedurende een minuut of 3 krijgen de glasnoedels nu de gelegenheid om langzaam te wellen, op te zwellen en gaar te worden. Het product hoeft niet meer te koken, want anders te gaar is het niet meer te verwerken. Na 2-3 minuten gieten we de noedels af en spoelen ze koud. Dit is voor het kleven te voorkomen. En inderdaad, mooi glazig. Het zacht garen van de groente doen we van tevoren. We laten het daarna de groente wat afkoelen. Dit voorkomt namelijk ook weer dat de bodem straks bij het maken van de taart zacht zal worden. We voegen een beetje wokolie toe. Dit geeft ook een beetje een Oosterse smaak en zorgt ervoor dat er wat vocht in de koekenpan is. De groente wordt nog mooi glazig. En geeft zijn vocht af. En we houden daar een droge massa over. De groente is bijna zover. Buiten dat het mooi qua kleur is op dit moment, is het ook qua smaak ontzettend gezond. En daar moeten we in deze tijd toch vaker aan denken. De groente heeft nou zijn gaarheid bereikt, maar nog zeker heeft ze ook de bite. Die bite hebben we ook dadelijk weer nodig in het gerecht, zodat we het straks snijden dat het mooi smeuïge geel is. De groente laat ik nou op kamertemperatuur komen. Dit doe ik. Zouden we nu verder gaan en meteen de apparijen, de massa van de eieren hier opgieten, zouden we de eieren al meteen stollen. We gaan beginnen met het maken van een appareille. Dat is een mooi Frans woord voor een crèmevulling van room, eieren, kokos en natuurlijk ook in dit geval om een Thais tintje eraan te geven, wat kruiden die tegenwoordig goed te vinden zijn bij de Plus. Natuurlijk de basis room. Room bindt goed met een ei. En een beter leven ei, wat we hier bij de Plus hebben. Op de receptuur hebben we 5 eieren nodig voor deze vorm. Kokosmelk van tevoren even goed schudden. Ongeveer een half blikje, maar je kunt het terugvinden op de recepturen van de Plus. Het geel wordt nou enigszins wat geroerd. Het volgende wat we ervoor gebruiken is kokoscrème, oftewel xanthin. Het heeft een diepe smaak van kokos en laat zich goed verwerken in dit receptuur. Een plus-minus 75 gram wat we hiervoor nodig hebben. Vervolgens knoflook,
Als laatste voeren we de Thaise kruiden toe. Dit is een beetje ook naar gelang van de sterkte wat je zelf van houdt. Bij het maken van deze receptuur is mij gekomen dat wat dat betreft 2 eetlepels voldoende is. Maar het laatste wat we toe hebben gevoegd is in principe de appareien, de crèmevulling dus, klaar voor het maken van de quiche. We hebben alle bereidingen voor de quiche hebben we klaar. Uit de oven komt nu de blind gebakken taartvorm. We kunnen nu de splitterwten eruit halen. En natuurlijk zijn ze altijd een keer her te gebruiken. Het resultaat mag duidelijk zijn. De bodem is laag gebleven. De rest is al enigszins wat gaar. We kunnen nu gaan opbouwen met de ingrediënten voor de taart. Bij het opbouwen van de Oosterse taart beginnen we met een beetje paneelmeel. Dit zorgt ervoor dat de bodem niet meteen verzadigd wordt door de crèmemassa die we er zo meteen op gaan vullen. Vervolgens de wat afgekoelde groenten. Dit kunnen we mooi verdelen over de hele taart. En we zien dat 1 zakje van de Plus voldoende is voor de hele taart te kunnen vullen. Taugé is een van de producten die we toevoegen, omdat we namelijk een mooie variant willen maken op de klassieke quiche uit de Elzas op basis van prei en spek. Vandaar dat natuurlijk Taugé in een Oosterse variant hiervan natuurlijk zeker niet mag ontbreken. Door het koudspoelen van de glasnoedels plakt dit niet en is het wat dat betreft mooi te verwerken. We kunnen er een soort deksel van maken, wat dadelijk tijdens het bakken een mooi krokante bite nog geeft. Vervolgens sesam. Ook dit onderstreept het Oosterse in het gerecht. Vervolgens gaat de crèmemassa erop. Dit wordt rustig verdeeld. Dat het overal zich geleidelijk gaat mengen met de groenten. En we hebben wat overgehouden natuurlijk van de kokos, wat we nog mooi kunnen raspen bovenop de taart. Zo, de taart is nu klaar om in de oven geschoven te worden. Ook dit gaat op een temperatuur van 190 graden, 40 tot 45 minuten. Naar gelang natuurlijk ook de oven is. We zitten momenteel volop in de kersentijd. Dus is het vanzelfsprekend dat ik na het hoofdgerecht het dessert laat maken van kersen. Iemand die ons alles over kersen kan vertellen is William van de Hofsteef. Ja, langs onze zorgboerderij in Oerlo telen wij heerlijke zoete kersen op de Oerlose zandgrond. Wat onze kersen echt uniek maakt, is de overkapping die we erboven hebben, waardoor de kersen vrij van vogels en weersomstandigheden heerlijk uit kunnen rijpen tot een smakelijke zoete kers. Als je zou willen proeven, zou ik zeggen, kom naar de Plus. De mooie kersen zijn nu verwerkt in een klein kersentaartje. Afgebakken 25 minuten op 175 graden. We serveren van de Plus een mooi vanille-ijs. We garneren het af met mooi wat kersen. En een mooi topje van de munt. De quiche is zover. We laten hem eigenlijk nog een paar minuten een beetje afkoelen en daarna halen we hem uit de vorm. Laat van tevoren de quiche een paar minuten rusten in de vorm. Daarna kunnen we hem uit de vorm scheppen. De glasnoedels zijn mooi krokant geworden. De receptuur van dit gerecht en met deze vorm kun je hier zeker wel met 6 mensen van eten. Nou, ik zou eigenlijk zeggen bij zo'n mooi stukje taart, wat gaan we daar nou weer drinken? Guido, wat heb je voor ons? En Jan, ik heb voor deze heerlijke vegetarische currytaart een Elzas wijn meegenomen. Het is een Pinot Gris, lekker vol fruitige wijn met wat kruidigheid die goed past bij de pittigheid van dit gerecht. Ja, dus ik denk dat de gasten in het pub-up restaurant al te wachten. Hij is mooi op temperatuur, dus ja, we gaan keurig, lekker serveren. Ja.